Enkele honderden leeuwen en andere sympathisanten dienen snijtermoorn in Dokkum mij aan een stille tochtje in het antisemitisme in het land. Het vreedzame protest gieuwde een initiatief van Vrije Baptistengemeente Nehemia en waard breed droegen door de orenkerken in de stad. De stoet ging naar de reguliere kerkendienst van de Baptisten richting de Merk in het centrum. Daar waren de garen zongen, bidden en hartje naar taspraken van onder andere opperrabijn Benjamin Jacobs. Die wie onder de indruk van de opkomst en de stippen voor zijn levensgenoten. Dat door de oorlog tussen Israël en Hamas heel tijd vaker onder vuur komen te lezen. Zoveel mensen te zien die gewoon tegen antisemitisme zijn. Ja, op een gegeven moment je wordt geconfronteerd met het negatieve. Al het naschelden en het toeteren en ga zo maar door. En dan op een gegeven moment vergeet je dat er ook mensen zijn die tegen antisemitisme zijn. Dit was voor mij geweldig. Wanneer de zon opkomt, omdat zij ondergaat, heel bijzonder dat er niet alleen maar mensen uit Dokkum, maar ook uit Friesland zijn gekomen. Geweldig, ja. Was u ook nog misschien een beetje ongerust geweest dat het verstoord zal worden, zoals laatst in Surhuisterveen? Nou, niet zozeer verontrust, maar we hadden er wel rekening mee gehouden. Maar ik moet zeggen, ik had het losgelaten en ik ben erg blij dat het in alle rust is verlopen. Er komt aanwezig op het plein wie burgemeester Johannes Kramer. Hij kees voor de leiden in steeds van een plakje op het podium. Nou ja, als burgemeester ben ik verantwoordelijk voor de meer water en veiligheid. En het is een gevoelig onderwerp en ik wil graag een tasje en maar de veiligheidsdiensten dat alles in goede baan ging en dat is goed gegaan. Had u hier ook niet een toespraak willen houden of moeten houden? Nee, vind ik net. Ik denk dat het heel goed dient is voor de inhoud die hier gebeurd is. En het is net om mij om hier uit te spreken. Natuurlijk antisemitisme is iets wat wij natuurlijk krachtig zien verzetten in het kader van artikel 1 van de Grondwet. Maar ja, dat is onder mensen hier en dat lijkt net een taak van mij. Wat ik zie is dat in de overheid er is absoluut geen enkele vorm van antisemitisme aanwezig. Maar er wordt wel opgeroepen om het te bestrijden, maar alleen woorden helpt dus niet meer. Ja, het is te vroeg begonnen, het is binnengecijpeld, langzaam maar zeker. Ja, het anti-Israël is dus gewoon verworden tot dus anti-Joden en dat hebben we laten gebeuren.